eerste pas gehad. We zijn 33 kilometer aan het klimmen geweest. We staan nu op 4316 meter. En dat is best pittig. Nou, zitten we in onze tent op ruim 4250 meter, ergens in the middle of nowhere. We hebben net een kippensoepje gegeten. We zijn hier gestopt vlak voor de pas. Eigenlijk omdat het hard begon te regenen en best wel zwaar was. Ontharde route. Wel ontzettend mooi vandaag met veel rotsformaties en een canyon gefietst. Onderweg ja, niet veel tegengekomen. Een paar mensen op een brommetje. En nu staan we met toestemming van een mevrouw die op haar land mogen we kamperen. En gaat Elmer lekker koken voor ons. We staan op 4495 meter, de eerste pas voor vandaag, best zwaar, gelukkig viel de wind mee, de omgeving is wel heel bijzonder, maar nu gaan we een stukje afdalen.
hoogteverschilletje 4910 meter. We zijn vanmorgen vertrokken op 3640 ongeveer. Het is een behoorlijke klim geweest. Goedemorgen, het is 4:15 in de ochtend, we hebben op 4100 meter geslapen. Gisteravond was bewolkt en konden we niet veel zien, maar vanmorgen is het hartstikke helder en een uitzicht op twee vulkanen, allebei rond de 6000 meter hoog. Een prachtig plaatje om mee wakker te worden. We'll be right back.